Ja. Je staat er heel mooi op zo. Je medewerker van de maand, dat is heel bijzonder. Dat betekent ook dat je een mooie foto dadelijk krijgt van ons in de hal. Heb je was gezien? Iedereen hangt? Ja. Dus iedereen gaat dadelijk mooi jouw hoofd en zo. Nee, dat is waarderen. We waarderen enorm dat je voor ons werkt. En ik krijg nog wel wat een heel klein speechje, zeg maar. Ik heb toevallig uitgezet. Dit zijn altijd een paar punten die leer ik dan uit mijn hoofd. Maar dit is inderdaad een heel verhaal. Dus dat betekent dat, nee, dit wel jouw leidinggevende, maar dit is de input van jullie allemaal. Dat mensen je enorm waarderen voor wat je doet voor het ziekenhuis, wat je doet voor onze patiënt, maar wat je ook doet voor je collega's. Want mensen weten wat ze aan je hebben. Ze vertrouwen je en ze weten dat je een luisterend oor hebt en dat ze je, nou ja, ben je altijd bij je terug kunnen komen met hun problemen, maar ook met hun oplossingen. Je bent roosteraar. Well, vim trabalho, mas outro dia, meu último dia de trabalho, para mim vai vacancy, eu super feliz. Pero mais feliz hora uma barra aqui bom e aí saco nessa cama empregado de Luna. Me não verwachte, dus het had een surprise para mim, de minha família e todos meus colegas na junto. Para toch donar meu apreço para o trabalho que me está fazendo aqui na. Natasha está gente muito carinhoso. É um bom friend, uma boa amiga. E se tem algo de Bissabo, Bissabo é coisa direto, maneco e tá. Me conheci Natasha desde muito tempo acaba, de tempo de afdeling. Vocês me conhecem já aqui não. É uma pessoa que me gente por baixo que ele, dus é aconselhar tu gente, dus é gente como deve ser abrir para tu gente. Hopi viaja, hopi colega tá acercar-me se não tem algum problema, não tá. Usar tipo de vertrouwenspersoon para aconselhar também. E de mensen door kom je dan roosterar, dus cada dienst que nós se cambia ou zo, não te pedimos para conselho também. Vanzelf. Masha para bien, que sabe que está regalito de turbo colega, não? E nós esperamos assim bom uso do dia. E me espera de coração, outro ano, volve manda, whomever, nós por queda nominar nos colegas, não? É boost para cada trabalhador. E você não tour de coração, você não tour, você com família também, Talisha. Pero danke na você também, para que forma parte de hospital e de dialyse afdeling. Absoluut, zoals ik zie op in de So você não tour para bem, na hele afdeling. Ja.